Het is tijd voor check! Het komt er misschien nog van. Een winterke in februari. Maar hij krijgt een peer naar een voorstaan, dus waar wit. En dan wil ik erbij wijzen, het was eerst zo'n prachtige tochtrieden kennen. Deze check gaat dus hoe rieden op het ijs. Maar dan wel met een dak erboven. We zoeken in het beroemdste ijsstadion van Europa. En dat zit in het Heerenveen. En dat is natuurlijk ijsstadion Tialf. Voordat naar deze uitsturing wil ik er even heen om alvast wat te oefenen op dat geheimzinnige ijs van Tialf. Want ja, weet je het wel? Wat is nou het geheim van Tialf? Nou, ijsmaster Beert Boomsma, die weet het. En we zoeken zelfs ik bij een lied die het haar vermaakt mij snieën. Maar eerst. Bij het dorp Ier bij Dokkum is diep in de groen een gasbel van 4 miljard kubvoen. Deze jest waren er in Ier proefboringsdieren naar gas. Een grote boor die 3900 meter de groen in. Het gas dat nou voen is genoeg om ons hele provincie 10 jaar lang energie te hebben. Deze simmer werd het eerste gas uit de groen hellen. Een vuurpilk om een bisje vers binnen en dan het bisje voortschitten. Dat kan zelfs net, dat is dierenmishandeling. Om dat goed duidelijk te maken had het Fries Natuurmuseum de moes die dit kwam opzetten en tentoonstelt. Hij wordt de astromoes neemt. Te bekend dus in het Fries Natuurmuseum. Troch de economische crisis werd er heel iets meer inbrutsen. In 2010 waren er in Friesland haast 1500 keer inbrutsen. Vorig jaar werden er 400 inbraken meer. De politie had mij vertochten praat. En dan blijkt dat de crisis een grote rol speelt. Als je werkelijk wat rijdt en je hebt een duur hypotheek, dan rijd je dingen kwijt. En dat kun je op een gegeven moment niet meer betalen. En dan zeg je, ja, dan is het eigenlijk een noodgreep om nog eens even te zeggen van, nou, misschien kan ik het op die manier doen. Om het aantal inbraken weer om te brengen is de politie een project begonnen. De politie brengt dan zelfs in wennings of skworkes dat de deur net op slot zit. Waarom dacht de politie dat? Die mensen hadden van leerd van ik moet volle scherper wezen als ik de door even uitgaan, dat ik net zomaar even voortren, maar dat ik even een ijsje van heb ik de belangrijke spullen die misschien waardevol zijn, heb ik die aan de kantlijn, heb ik de achterdoor en de voordoor van goed op slot en dat soort dingen. Door op slot dus. Check, show en ontdek! Hoe kan het dat professionele rieders, zoals als Sven Kramer, Big Leagues, zo graag rieden op Tialf? Komt dat nou omdat het zo'n super ijsbaan is, maar is ook super ijs? En hoe maakt ze zo is? Het ijsstadion Tialf in het Heerenveen. En daar rint, daar knibbelt de ijsmaster van Tialf. Wat zie je die man daar? Nou, ik zie je dus wetter. We hebben ijs met maatje. Jo, we moeten wel wetter hebben om te kunnen rieden op het ijs van Tialf. En dat komt hier onderweg. Deze buis die 100 meter de groen in en daar pompen we 60.000 liter water op. En die 60.000 liter water gaat door dit apparaat heen. En deze apparaat, dit is een soort osmoseapparaat, die filtert het water. En dan zal ik je vertellen, van 1 liter water gooien we een hele liter fut. Dus van die 60.000 liter water houden we ongeveer 30.000 liter water oer. Dat is hartstikke geen water. Maar er zit nog ijs erin en dan gaat die 30.000 liter door dit apparaat heen. Die helpt het ijs eruit. En dan hebben ze maakt een mooi water om ijs te maken. Dan gaat het naar die grote bak daar, naar die blauwe. En dat is dus de eerste voor die tank. Het water wat uit die blauwe tank komt, we krijgen hier. Het komt hier naar binnen daar. En dan wordt het, dat oranje ding wordt het opwarmen. En waarom doen we dat? Om de zuurstof en de gas die nog in het water zit, om dat uit te laten dampen, zeg maar. En, want we willen eigenlijk zo min mogelijk gas en zuurstof in het water hebben. En, dus dit water gaat straks naar de tanks en dan zullen we straks even laten zien hoe dat werkt. Nou, het voorverwarmde water komt dus in deze grote tanks.
En alle tanken bij me onder. Dus hier hebben we 2 grutten en onderwijs hebben we nog wat liedjes in. Hebben we ongeveer 30.000 liter op voorie. En we hebben krekkels zijn van, we gebruiken 30.000 liter dais. Dus stel dat we een mankement hebben, maar de pomp die in de groen zit, kunnen we die vooruit. Dus met binnen die moet het weer repareerd worden. Het water van die opslagtanks wordt opwarmen en komt ter juchte in de grote skaaf- en dwaalmachine de Zamboni. We hebben een krek oud tank met 1000 liter heat water van 64 graden. En daar wordt aanstaan weer ijs van maken. Dus hij stiet weer klaar voor de eerstvolgende baanverzorging. Deze machine schaaft alle keren een lietslaagje ijs eraan en spuit het weer een nijlaagje water erop dat direct weer bevriest. Het ijs dat de Zamboni eraan schaaft, komt net weer in het wettercircuit van Tialf, maar komt bij het gewone sletswetter boetendoor. Rieden op het gladde ijs van Tialf is prachtig. Maar hoe sterk is het? Is het wel dikker nog? Tijdens de wedstrijd zitten we ongeveer op zo'n 2,5 centimeter. En nu zitten we op ongeveer zo'n 3 centimeter, 3,5. Zo, want we hebben een soort publiek erop. En er moet er wel wat een ijslaag op zitten. Want ja, ze vallen wel eens en er komen gaten in. En het is bij grote wedstrijden dan minder. Dus daarom hebben we hem ietsjes dikker. Op het kantoor van de ijsmaster stiert de computer dat de temperatuur van het ijs precies maar regelen wordt. Er zitten allerlei buizen in de vlier. In de buizen zitten allerlei in beton verstoppen, zeg maar. En daar rent het warm water doorheen, want dan heb je vlierverwarming. Maar hier rent water wat min 13, min 14 graden is. Dus dat is zo koud en als je dan de water opbrengt, dan wordt het ijs. En als je er maar genoeg water opbrengt, dan kan je erop rieden. Het is het omgekeerde van de vloerverwarming. Tialf is de beste ijsbaan van Europa, wordt er zijn. Maar het vlugste ijs. Maar hoe is ook nou? Wat is het geheim? Nou, eigenlijk is dat wel een heel groot geheim, maar zal ik het je hem dan toch vertellen? Ja, door. Jo. Het heeft een meidje mij het water wat we oppompen, wat we gebruiken, hoe filteren we dat? Dus ik weet precies hoe we dat met de oogst hebben. En dan de ijstemperatuur, hoe koud moet het? Moet het min 4, min 6, min 7? En Ja, maar wat is nou echt het geheim? het grote geheim is Tialf. En ja, ik een beetje van mezelf. En van mijn collega's. Maar als je een hand over. Meer vertel ik net. Ja, zo ken ik het ik. Het geheim van Tialf is Tialf. Dan weet ik dus nog net wat het geheim is. Maar wat zonder geheim, Lippert, dat is vanzelfs u al niet. Ze vertelt altijd exact hoe het alles werkt. En dat is even zien als ze alweer weer om is van vakantie. Ah, gelukkig. Daar is ze. Ha, Liet! Hallo dan, Reinoud. Hé, doe liekest wel een vlieger. Ja, wat waait het, hè? Nee, ik sta hier op een zeediek, omdat ik zo mooi in de lucht zink in. Hier bij de zee is altijd zo mooi die wolken omkomen zien. Soms binnen het van die grote, donkere, zwieren wolken. Ja, die zitten daar vol met rijnwetter of met sneeuw. Nou, sneeuw hebben we dit hier nog niet horen. Kan nog wel komen vanzelfs. Wist je al eens wel wat het precies is, sneeuw? Natuurlijk, van die vlokjes. Ja, dus, daar ken ik het ook. Nee, stik het iets precies uitlissen. Sneeuw, Reinoud, dat is dier gewoon rijnwetter. Oh ja, natuurlijk. Want dat het daar waar is. Ja, dan rent het gewoon voort als rijnwetter. Dan haast er wel zo'n nijtocht hoe het nou kan dat het rijnwetter der boppen in de lucht sneeuw wordt. Jawel, maar... Zeg het iets precies uitlissen? Kom. Dat komt zo. Wetter, dat verdampt. Dat wist hè? De zinnen skient op het wetter en dan verdampt het wat. Nou, krijgt als stoom uit een theepot of uit een wettersierde. En die damp die gaat omheen de lucht in. Der boppen kwollet het weer aan en wordt het weer wetter. En al die heel lietse deeltjes wetter, die klitten bij elkaar en vormen je een druppeltje. En al die druppeltjes bij elkaar, dat wordt dan weer een regenbui.
Maar als het nou heel koud is in de lucht, ik bedoel echt koud, hè? Dik onder nul, dan gebeurt er wat oors. Dan wordt het heel lietse stikje wetterdamp niet wetter, maar dan bevriest het daar een heel piepliets ijskristaltje. En die ijskristaltjes die zweef je door de lucht en die botsen ze elkaar aan. En zo blijven ze om elkaar plakken en worden het snieënkristaltjes. En die snieënkristaltjes die zweef je echt door de lucht en botsen echt in elkaar aan. En zo groeien die weer uit tot snieënvlokjes. En tussen die snieënkristaltjes zit een heel soort lucht. Nou, en daarom zijn snieënvlokjes extra licht en zo zacht. Ja, Aliet, ik leeuw het wel, maar ik snap het nog net helemaal. Is het nou dat het wetter verdampt en dan je het de lucht in en dan bevriest het en dan wordt het sneeuwen? Ja. Wacht. Ik zal beziekje of ik het die shit letten kan. Haast heel even geduld, dan ben ik zo bij waarom. Oké, Aliet, zullen we die straks weer? Weet je hem nog, die snowboardtrickie van vader Christvakantie? Ken je hem die al? En hem goed oefenen? Let op, want hier komt weer een spiksplinter naar je snowboardtrickie. Hier ben ik weer. De vorige keer die ik de nose roll. En nu doe ik de 180 hoe de skant. Daar bist weer. Hallo Reinoud. Dit is een van de koudste plakjes van het loon. Een vrieëcel. En binnen is het meer als 20 graden onder nul. En ik zal eens zien of ik daar sneeuwmeidje kan. Als het goed is, is dat simpel. Warm wetter had ik nodig om damp te krijgen. En een koud plakje. Kom. Dit is dus het begin van sneeuw. De damp verhoort voort in lietse sneeuwkristaltjes. En dat is dus ook wat de boppen in de lucht gebeurt. En die sneeuwkristaltjes op een lange reis naar onderen, daar klonter je bij elkaar en vorm je een sneeuwvlokje. Wauw. Check, show en ontdek! Reedrieden in de Christvakantie. Dat koelvlint hier. Toen leidde de oren wel sok dik is op alle sletten en op de vjetten. Dit hier wordt nog net echt winter hier. Maar daar hadden squallen wat op betocht. En ze nemen dat het squallenrijder in. Juist. In Tialf. Winter. Hudde wien en een protte rijnwetter. Je sneeuw, je ijs. Maar gelukkig is er Tialf. En daar komen alle dagen squalbaan om het reetrieden beter onder de knibbel te krijgen. Ben van de Bregen van Skaste Bregen en ben van de Driemaster uit Snitsbeglies. Als een school als eerste keer begint, dan is de bedoeling dat ze dan worden opgevangen door een van ons instructeurs. Dan worden ze begeleid hierheen. Dan krijgen ze schaats worden uitgedeeld. Dan wordt er in het midden wordt iedereen verzameld, zeg maar, in het midden. En daar worden de groepen in gemaakt. Tot van, nou, het lukt me allemaal niet, dan ga je naar groep 1. En als je heel goed bent, ga je naar groep 3. En zit je er tussenin, ga je naar groep 2. Wat binnen nou hele belangrijke aanwijzingen die je eigenlijk gewoon allebei aan mast? Recht op schaatsen. Ik denk dat het een van de belangrijkste is en een beetje laag blijven. Dat zijn de twee dat wel heel belangrijk is. Hoe gaat het? Hoi!
Ja, Hoe heeft dat leerd? gewoon ik mezelf. En wat heeft je leerd? De houding. En hoe maakt die houding? Nou, mijn zaag. En dan zaag. En mijn zaag. Weer. Dik door de knibbels. Wat toch een soort bij een fout dan? Binnenkant van het schaatsen heel gauw. Het gaat gaan lopen over het ijs heen. Hè. Dat is niet het juist afzetten ervan. Dat zie je ook heel gauw. Ja. Als het door de knibbels kiest, dan kiest ik harder en dan dat heb ik wel een beetje geleerd. Dat wordt steeds beter. Wat vies van de leraren? Ja, wel grappig. Kan je een voorbeeld nemen? Nou, we hier een leraar en die zei dat we, want we doen steeds 3 rondjes schaatsen. Dat we 4 moesten, doen we 3 rondjes schaatsen. En toen zei hij dat we 8 moesten doen. En toen zei hij, nou kom maar. En toen heeft hij een grap gemaakt. Want toen zei hij, nou, als je de hele tijd 3 keer rondjes in plaats van 4, dan nog je misschien bij 8 of 4. En dan de laatste oefening. Jorian pakken. Als ik de redens goed scherp ha, dan help je niet meer. Ja, Sven Kramer, misschien. Maar verder, geen hier. Ja, dit weer nog even deze keer. Na week check ik je weer en na week check stel mij weer. Dus, on. Houdo! Dangerous game kids play is to tunnel in snowbanks near the road. A few years ago, one boy